So my grandfather used to work on these fields, and he mowed the grass with his hands. And if you listen to his stories from that days, and it's, I don't know, it's 50, 60 years ago or something, it was nests and birds and flowers and insects everywhere. It was all kind of in imbalance with each other. And it's not from nostalgia that I relive these days, but the changes that have gone through these times is threatening also my health, but also my mental health is disturbed by it. Ik ben nu met een aantal projecten bezig. En dan Chris van Orenmeesker was wat hier en dan leer je zelf en dan ben je wat attenter op. En dan merk je dus dat het al eeuwenlange discussie is. Hè? Al eeuwenlang werd er praten over het opofferen van groen voor exploitatie, voor economisch gewin, ten koste van natuurwaarden en zo. En ja, is dat dan slim? Ik denk het wel. Friesland lag ooit 4 boven die zeespiegel. En we hebben dat nu 4 onder de zeespiegel deadline. En er komt straks een generatie Fries en dat worden vluchtelingen. En die moeten op een plek ziekje. Dus ja, zo slim is het wel. De Nederlandse veenweidegebieden zijn iconisch eigenlijk voor het Nederlandse landschap. En dat geldt dus zeker ook voor het Friese landschap. Je hebt hier klei, je hebt veen en je hebt zand. Dat zijn eigenlijk de 3 bouwstenen van het Friese landschap. Nou, als je een van die bouwstenen, het veen, kwijtraakt in de toekomst, dat is nogal wat. En de vraag is, willen we dat met elkaar en kunnen we daar nog wat met elkaar aan doen? You know, a lot of farmers say, yeah, but landscape changes all the time. And I know that's true, but it's a change of, it changes in hundreds of years and not in a few decades. So the fastness of this change that has been happened here, that is not natural, that's not organic, and it's not, so that created also the disbalance. Zo opende Feline hier in april Places of Hope. Een uitstalling en serie activiteiten in het rand van Ljouwert Friesland 2018, maar de insteek om de toekomst van Nederland op een nieuw stal te jagen. Centraal staan vragen als: hoe gaan we om met het veroordelende klimaat en hoe houden we droge voeten? Het Veengraaide werkatelier wie een van de wichtigste activiteiten van Places of Hope. Laten we die 8 maanden dat we hier deze tentoonstelling hebben ook gebruiken als een alternatief platform. Een plek waar je een beetje out of the box kan denken. Dat gaan we doen op 2 hele grote thema's die hier spelen. Via zogenaamde ateliers. En die ateliers die gaan over het veenweidegebied. De tragiek van het Nederlandse landschap. Wat naar beneden gaat. De CO2 eruit. En waar we moeten nadenken, hoe krijgen we een goede economie voor al die mensen die daar hun brood verdienen. Hoe gaan we zorgen dat we toch dat landschap goed gaan organiseren? Want nu is het zo dat de Drentse natuur te lijden heeft onder het feit dat het waterpeil in Friesland steeds meer naar beneden gaat. We moeten er samen uitkomen. En soms is het zo dat als de politiek het niet kan, je eventjes een rustmoment moet nemen. Laten we dit atelier zien als zo'n rustmoment van even samen denken met deskundigen, met mensen die er belang bij hebben, maar niet met de onmiddellijke noodzaak van het besluit. Als is volksvertegenwoordigers er net meer uitkomen en is kunstenaars eronder laaien, hoe urgent is dan het probleem van de boeimdelgong in het lege midden? Nou, de groen waarop een grutpad van een Friese Veenje en Wurkje is verbonden met de groenwetterstoorn. Om mooie kei en grutte landbouwmateriaal net voor te zakjen in de sompige veengraaide wordt de groenwetterstoorn in het lege midden systematisch nu onderpompt. Dit zorgt voor een droege en dus goedebroeken graaide. Maar veengroen dat in aanraking komt met de boeteloft rottert en er komt CO2 bij vrij. Op dat, door die voortrotjende veengroen, zakken de graaide weer en zodoende wordt hij weer sompig. En dan begint dat hele verhaal weer op een nij. Hoe kan het
dat zo'n beetje mensen haar in je drok om maatje. En wij bleef het antwoord op de vraag: hoe diep litten wij Friesland zakje? Maar het wetterpeil in het Frieske Veengrijdengebied nou omleeg of net? Het hing het er nogal van af om waar dit vregen wordt. De boerenstand zei die meerderheid nee. De natuur- en milieuclubs binnen voor. De politiek is verdeeld. Maar de oppositie komt nou toch met een plan voor een wieter Friesland. Ja, dit is dat plan van die 6 oppositiepartijen. Jemmers PvdA en ook jaren in het college zitten. Waarom pas nou met dit plan? Ik denk dat de urgentie alsmaar groter wordt. De problematiek rondom CO2, de klimaatakkoorden die er zijn, dat kwam allemaal voor ons bij elkaar. Maar wie toch ook wat 2015 zat toen je hem in het college ziet? Ja, Ja, toen ik wat actie ondernemen kende. Zeker, en dat is ook wel gebeurd. Toen is er ook wel een Veenweide-visie geschreven. Maar in die visie gingen we er nog van uit dat je zaken het beste kunt aanpakken als je 100% draagvlak hebt. Maar dat gebeurt dus nou net, Jim leest het nou op, had dit plan trok. Wij vinden dat het nu zo 11:55 is dat de overheid zijn verantwoordelijkheid moet nemen en dat hij moet zeggen in 2030 willen we echt dat het veen vernat is. En dat betekent dat je een soort grens stelt. Eigenlijk doen we hetzelfde als wat de regering doet met de gasboringen in het gaswinning in Groningen. In 2030 stoppen we. Dat is het kader en daarna gaan we met elkaar praten hoe we dat het beste kunnen doen. Zilvervlecht kiezelen terug Markbiel. Winterbijen in een strotter. Alle ziedenlijke jacht, budgetten luie moon. Dichter Jan Kleefstra maakt het een bot zwargen over het Veengrijdengebied rondom zijn dorp Akrum. In 1 generatie is het lege midden van Friesland namelijk bot verloren. De lege wetten staan voor de intensieve landbouw, het zorgen voor een verskraling van het landschap. Het land zakt voort en de grijdevoels komen niet meer. Wat oorblijft is een stil en felgrien rijgeersland, wat mooi een beetje water tak in. Het maakt het Kleefstra mankeliek. Maar het internationale muziekproject Veen hoopt hij op meer omtinken voor wat er aan de hand is in het lege midden van Friesland. Ik als dichter heb ook maar één issue. En dat is gewoon de rol van de mens ten opzichte van de ierde en al het oren levende wezen om ons heen. En de laatste jaren broek ik de muziek en de poëzie om ik dat verhaal wat meer voor het voetlicht te brengen en ik te integreren in de projecten die ik doe. En samen met de Popfabriek ben ik erin geslaagd om de oude jaren buitenlanders naar Friesland te halen. Om samen met hun vanuit die problematiek gewoon iets moois te maken. Het belangrijkste daarvan vind ik wel is, wat hier in Friesland gebeurt en gebeurd is, dat is net uniek. Hè? Dat gebeurt overal op een vraat. Overal op een vraat wordt groen gewoon exploiteerd, industrieel exploiteerd, maar gevolgen voor lokale gemeenschap. Dus die verhaal die kun je op een hele vraat vinden. En wat wij dan altijd wel naar op zoek binnen is dan de muziek en de poëzie die wij hier in Friesland maken, het dat iets heel eigens. Het dat een binding met die Frieske groen en is dat de jern. En dan zie ik het altijd een beetje naar een gemeenschappelijk gevoel en naar iets wat universeel is. Hè? Een soort universele klank waar maar toch een soort boodschap overbrengen kist. Of te jaren iets moois brengen kist over toch best wel een heel somber verhaal. Zonder vernedering. Het was bjol het kweer. Onverschillig deer. De wijze waarop was het omdenken vregen stond deze problematiek. Hoe effectief is dat? Ja, ik beschouw het altijd de hoes net de hele wereld in beweging te krijgen. Hè. Dit verhaal kent iedereen dat ergens een vlinder een beetje te hut met de vleugel slaat. Hij is aan de andere kant van de wereld een orkaan. Het begint altijd heel iets.
Tussen de hegere zongroen op de ronen van het Drents plateau en de opslipte klooi van de Waadzee luidt het lege midden als een soort van hele grote dobbe. In het verliezen samelen het Wettermeer, waar toch de veengroei ontstaan kon. Door ontwetering van het veen konden wij goed 1000 jaar beginnen met lietskalige landbouw op dezezelfde groen. Onder leiding van minister Mansholt verroren het omgaan met het landschap na de oorlog ingrijpend. Maar de hongerwinter nog vast in de achterhollen mocht geen burger in Nederland eeuwig honger lijden. Om dat voor elkaar te krijgen kwam er een grote ruilverkaveling op gang. En waar het loon volle intensiever bemeld, zodat de boeren het hele jaar terug het loon op konden. Nou, meer dan 20 jaar later is dat gebruik van ons loon nog hield hetzelfde. Het gevolg is een verschrompeljend, verskraljend en voortzakjend veengraidegebied en het verdwijnen van cultuurhistorie. Nou, hier rechts is goed te zien de diepontwatering. Dus als je kijkt naar dit soort weilanden, dan zie je eigenlijk ook helemaal geen water meer tussen de percelen staan. En dus ook de belevingswaarde van het landschap, dat sompige karakter van de veenweide. Zoals ik dat ken ook vanuit Zuid-Holland, dat ervaar je hier eigenlijk helemaal niet meer. Peter de Ruiter is als landschapsarchitect bot belutsend geweest bij Places of Hope. Hij docht al jaren onderzoek naar het voortzakje van de veengroen in het lege midden en schreeuwde daar een boek over, Vloeiend landschap. Ik ben zelf opgegroeid in de omgeving van Boskoop. Dus in het veenweidegebied in het westen van Nederland. Maar die liefde voor het veen, ja, dat heb ik wel meegekregen vanuit mijn jeugd en het opgroeien en het fietsen in zo'n veenweidegebied. Het heeft ook te maken met de kleuren, de geuren en de geluiden die bij dat veenweidegebied horen. We zitten nu in de grote veenpolder van Weststellingwerf. Eigenlijk een beetje in het zuiden van het Lage Midden. Door de diepontwatering in dit gebied. Dus dan praat je over een drooglegging van ongeveer 1 meter. Het verschil tussen maaiveld en slootpeil. Dat door die diepontwatering ook heel veel kwelwater wordt aangezogen vanuit de hoger gelegen gebieden hier rondomheen. En het grondwater wil eigenlijk altijd op zoek naar het laagste punt in de omgeving. Nou, en als die veenbodem dus in deze diepgelegen veenpolder steeds meer zakt, dan zal het grondwater hier omhoog willen komen. Water zoekt het laagste punt. En als we dus doorgaan op de huidige voet met het huidige landgebruik, dan betekent het eigenlijk dat aan het eind van deze eeuw dat er geen veen meer over is in dit soort gebieden. En dan heb je eigenlijk alleen nog maar een zandbodem met wat resten keileem. En dat is ook voor de boeren in dit gebied wordt het dan heel lastig boeren. Dit atelier gaat misschien over het lage midden van Friesland, maar het gaat natuurlijk eigenlijk ook over grote delen van West-Nederland en Utrecht. En wat we nu zien, dat is een forse doorgaande bodemdaling door het huidige intensieve landbouwkundige gebruik. Een gebied met grote opgaven, wat met name betreft de hydrologische opgaven, maar ook een gebied met een enorme CO2-uitstoot. Nou, als je dat vergelijkt met de andere veenweidegebieden in Nederland, dan is het opvallend dus dat die drooglegging in Friesland echt enorm is. Dus er is een enorme slag gemaakt in die late ruilverkavelingen. Als je dat vergelijkt met andere waterschappen in de veenweidegebieden, zoals Stichtse Rijnlanden en bijvoorbeeld Amstelgooi en Vecht, dan is die drooglegging echt van een andere orde. Ik had me bij de zee neer willen leggen. Luisteren naar de verzinsels die ze in het wilde weg door mijn schriften trekt. Ik ben door blijven lopen. Ik ben te klein voor grote verhalen. Te bang voor een hart alleen. Look mij wolken om. Dien je leefst op een overzien onrest. De klimaatverandering waar we voor staan, die heeft een aantal aspecten. Een daarvan is dat de zeespiegel stijgt. Nou, het veen daalt, dus dat hoogteverschil wordt steeds groter. Dus dat betekent ook steeds grotere problemen voor het wetterskip om die waterhuishouding goed te houden en goed te kunnen laten functioneren. Dus de kosten die daarmee gemoeid zijn, die worden ook steeds groter. Een ander aspect van de klimaatverandering is dat de winters steeds natter zullen worden en de zomers steeds droger. Dus de extremen in het weer nemen toe.
In die zomers hebben we dan ook vaak te maken met enorme piekbuien. Dus op een in een korte tijd komt er een enorme bak water naar beneden. Maar dat betekent dus eigenlijk, als je kijkt naar die extremen in het weer, dat je eigenlijk op zoek moet naar veel meer bergingsruimte voor het water. En om dus eigenlijk dat water voor korte tijd te kunnen parkeren, maar ook als seizoensberging. Dus dat je eigenlijk die contrasten tussen die steeds nattere winters en die steeds drogere zomers, dat je die veel meer afvlakt. En dat je eigenlijk het water, met name dus in het voorjaar, probeert vast te houden. En dat is vaak gebiedseigen zoet water, dus water van goede kwaliteit. En er is heel veel voor te zeggen om, ook in Friesland, om dat dus veel meer in het gebied, het laagst gelegen gebied, dus het veengebied, het lage midden. Het heeft natuurlijk niet voor niks die naam. Om daar dat water te bergen en vast te houden. En dat betekent eigenlijk dat je dus weer veel meer gebruik zou moeten maken van de sponswerking van het veen. Veen kan je zien als een spons. Als die verdroogt, dan verschrompelt die. En dat zien we hier rondom met dat zakken van die bodem. Maar veen die kan dus ook weer water vasthouden en water opnemen. Een spons kan ook weer uitzetten. En ik denk dat we dus weer veel meer moeten proberen te gaan meebewegen met die seizoensverschillen. En dat zijn we eigenlijk verleerd. We hebben eigenlijk alles glad getrokken. Het winterpeil en het zomerpeil is overal gelijk. En eigenlijk moeten we weer veel meer proberen mee te bewegen met die seizoensverschillen en met dus, de extremen in het weer die op ons afkomen. Wat is er voor nodig om zo ver weer te komen dat we weer mee kunnen bewegen? Mijn voorstel zou zijn om zeg maar, die overgangen dus geleidelijker te maken. Dat je als het ware nieuwe tredes introduceert in het landschap. En dat kan in de vorm van een polderboezemsysteem. Dus dat eigenlijk is een soort breed water. En wat de overgang vormt dan tussen de weg en het laaggelegen weiland. En in die polderboezem kan je dus fluctueren met je water gedurende de seizoenen. Dus als je dat poldersysteem echt in dat hele veenpoldergebied kan ontwikkelen, dan is het ook een hele interessante ecologische verbinding. In het lage midden heb je bijvoorbeeld iets van 28.000 boerderijen, maar ook burgerwoningen, die te maken hebben met verzakkingen, scheuren in de muur. Dat heeft dus alles te maken met omdat die bodem daalt. Hier ook mooi om te zien, dus de hele rand van deze woning, die wordt dus eigenlijk versterkt met allemaal damwandprofielen. Om dus dat verschil tussen dat steeds dieper liggende agrarische gebied, de weilanden daarnaast, op te vangen. En als je dat dus weer goed nat kan houden, door zo'n polderboezemsysteem daar rondomheen te vlijen, ja, dan heb je dus eigenlijk dat je 2 vliegen in 1 klap slaat. Je hebt dus en dat je die wegen en die huizen duurzaam in stand houdt. En je hebt dus dat je je watersysteem veel robuuster maakt en veel meer toekomstbestendig. Maar ik denk dat de mensen in die huizen daar gewoon heel erg blij mee zijn. Dus die hebben veel meer dat de toekomst van hun huis ook in die zin verzekerd is. Maar je loopt natuurlijk tegenaan tegen het huidige boerenbedrijf. De huidige intensieve melkveehouderij. Ja, die heeft eigenlijk behoefte aan een diepe drooglegging, wat je hier ook ziet. En dat is natuurlijk de vraag, als je kijkt naar met name deze diepgelegen veenpolders, van of in dit soort gebieden nog wel die intensieve melkveehouderij op termijn op zijn plaats is. Ze gouden maar leeg en de wind stil en de zinnen lui. Stil, zonder vernedering, dwarspjolt het kweer, onverschillig deer. Wij willen met dit project niet het hele wetenschappelijke of het technische verhaal of het economische verhaal vertellen, maar we willen gewoon vertellen wat die verandering in dat landschap voor
een lokale gemeenschap voor een individu als mij als mens en dichter teweeg brengt. En ik wil gewoon dan met dit project gewoon iets heel moois maken als een soort tegengeluid tegen wat er gebeurt. Nou, wat opvalt is dat de waterstand hier dus heel hoog is. Dus het zogenaamde natuurpeil wordt dat genoemd. Dus hier wordt het water dus heel hoog gehouden, hè, om dat hele gebied zo zompig mogelijk te houden. En wat je dus ziet is dat ook hier, hè, dat water, dat wil eigenlijk weglopen naar de omringende gebieden. Dus die omringende landbouwgebieden. En die landbouwgebieden komen steeds dieper te liggen. Op een gegeven moment gaat dus ook het water als het ware weglopen naar de omgeving. En dat is natuurlijk wel dat water, dat is natuurlijk eigenlijk de bestaansvoorwaarde voor de type natuur die we nu zien hier. Dus hier komt wel heel veel bij elkaar in dit gebied. Dus daarom wilde ik het ook graag laten zien. Ook om gewoon te laten zien dat het een ongelooflijk mooi gebied is. Je hoort hier al die vogels en je ziet hier al die verschillende tinten groen. Ja, dat is voor mij ook wel zelf, vind ik dit wel hele belangrijke gebieden. Het zijn eigenlijk pareltjes, maar het zijn eigenlijk ook wel de scharnieren in het hele denken over dit gebied. Van hoe ga je met dit soort gebieden om? En hoe kan je deze gebieden eigenlijk duurzaam en robuust in stand houden? In oren naar de provinciale verkiezingen staat de veengruidenproblematiek ook weer op de politieke agenda. Zo kwamen de oppositiepartijen met een radicaal uitstel om de Boeiendelgong zo gauw als mogelijk te stoppen. De boeren zijn net wies maar wezen. Als jouw land echt omheen door qua wetterpeil, dan kan het net borken worden. Jawel, dat kan er heel goed geboerd worden. Nou, alleen op een andere manier. Ja, net op de manier waar het nodig is. Nee, dus dat klopt. En daarom zeggen we ook niet dat het overmorgen klaar moet zijn. Maar wij dagen de landbouw wel uit om voor 2030 een manier van bedrijfsvoering daar te doen die past bij een vernat veen. Dat is dus liedskaliger. Ja, en natuurinclusief. Dat is natuurinclusief, dat is veelal kleinschaliger. En dat is veelal ook in combinatie met bijvoorbeeld het verkopen van lokale producten of recreatiedoelstellingen. Maar het ziet heerlijk betrend de oude dieren in het boerenbedrijf. Gruttere bedrijven, gruttere machines, grutter ark. Ja, ik vind het goed dat de oppositie in hun voorstel ook aandacht vraagt voor biodiversiteit, voor recreatieve waarden. De CO2-uitstoot komt heel nadrukkelijk naar voren. Maar wat ik wel mis is echt een plan. Het zijn een aantal one-liners van we gaan het gebied vernatten. Maar wat dat dan concreet betekent. Want eigenlijk zit dat hele Friese veenweidegebied natuurlijk heel genuanceerd in elkaar. Met verschillende veendiktes, die moerasnatuurkernen die daarin liggen als een soort eilanden. Dus het vraagt ook om een hele genuanceerde aanpak. Als juist de mensen die het echt de beslissingen nemen kennen en die het echt verordeningen brengen kennen, die doen dat net. En die komen steeds maar weer van we moeten hier nog eens even wat extra onderzoek doen en we moeten daar nog een pilot doen en we moeten nog eens even met elkaar om tafel. En voordat het wisbezwet zie je niet verder. En dan gebeurt er niks. Terwijl als de experts juist en de mensen uit de wetenschap en uit de mensen die het echt weten wat er gaande is, ja, die zeggen van er is een enorme urgentie om nou in te grijpen. Het kind, ben we net al te laat, die vraag kan ik al stellen, maar we kennen in ieder geval nog iets van. En die urgentie is heel hoog. Het is al lang niet 4 voor 12 meer, dus we moeten nou wat doen. En er zijn een hele grote maatregelen die kan morgen treffen. Dus er kan morgen al dingen doen. Maar er is blijkbaar net iemand die het lef heeft of echt de urgentie veelt of misschien ik dat helemaal net wil om dat soort maatregelen te treffen. En daarom ben ik wel wat sceptisch of er überhaupt iets gaat gebeuren. Of dat we straks tot een point of no return komen en dat ze dan zeggen, jammer, we hebben best dienen, maar het is net slagen. Dus we moeten maar leven met wat we nou hebben.
Ze gouden wienlui. En de zinnen stil. En de koortsvleg. De bek. Hiepen. Ja, nee, ik schrok er wel van. Ik weet niet eens meer precies hoe je het verwoordde, maar dat was wel... ik dacht, verdorie, gaat het met die man? Nou ja, het is hier goed mis, maar... ik kom het erf ook niet zoveel meer af. Nee. Vooral... Maar je hebt toch nog je normale werk? Of? Ja, ik heb gewoon mijn dagelijkse werk. Ja, maar verder niet nooit. Nee, verder ik kan niet zoveel naar buiten, want er is niks te beleven. Of ik kom jagers tegen. Ja. Ganzen worden boven mijn hoofd uit de lucht geschoten. Ja, precies, dat soort dingen. Ja, dat soort dingen. Dat is natuurlijk vreselijk. Ja. Net een fleurig verhaal. nee, maar dat herken je ook wel. Ja, dat ken ik wel. Ja, hier kan je dus wat zien, hè? Kijk, dit was eigenlijk de allereerste scheur die ik zag. Dat liep vandaar zo naar beneden, die kant op. Ik was gelukkig in de omstandigheid dat ik de financiële middelen kon krijgen. Eigenlijk, want het was een pensioenvoorziening die ik gebruikt heb. Maar er zijn dus mensen die dat niet hebben. En toen heb ik me tot het waterschap gewend, ben naar het waterschap gegaan. En die waren zeer vriendelijk en die zeiden ook van ja, het zou kunnen zijn dat het de fundering is. Maar wij zijn niet aansprakelijk voor schade aan funderingen door waterbeheer. Nou, in 2015 is de Friese Veengruide-visie gepresenteerd. En aanhand daarvan heeft het wetenschap gezegd van wij willen graag proeven dwang met onderwaterdrainage. Dus toen in 2016 is dit perceel om de 6 meter draineerd. Normaal voerst alleen maar water uit, draineren, uitvoeren. Maar hier loopt de drain onder water. Dus simmers, als het lommen hier hartstikke droog is, als het 1 meter 10 onder het maaiveld zit, dan gaat het water vanuit de sleet, via diezelfde drain, gaat het juist het lommen in. En zorgt dat het water heeg steen bloedt. En dat is een uitvinding van Zegveld, werkt het perfect. En wij zijn hartstikke benieuwd dat in Friesland ook goed werkt.